Dames en heren, welkom op de Contacta in de Zeelandhallen in Goes. Welkom bij Omroep Zeeland. We gaan praten met twee ondernemers over het thema van deze beurs. En dat is groeien, samen groeien. Bij mij aan tafel Arianne de Voogd van Hof Olmesteyn in Kloetingen. Niet zomaar een bed and breakfast. Nee, het is geen doorsnee bed and breakfast. Nee. Wat luxer, wat groter. Wat luxer, grotere kamers. Ja, heel. Ik laat er iets over een hot tub. Ja, we hebben een hot tub voor onze gasten. Ja. Prettig. Ja, ja, zeker. Ja. En Mark Volleman van Roompot Vakanties. Ja, klopt. Jullie hebben ook wel hot tubs, denk ik, hè? We hebben absoluut hot tubs. En alles met wellness, dan kun je ook bij ons terecht. We beginnen eerst maar eens over een heel actueel iets, hè. Want als je over de beurs loopt vandaag, hoor je elke keer naast je, achter je, voor je, Clinton, Trump. Waar was je vanmorgen toen je het hoorde? Ja, het gesprek van de dag, hè. Volgens mij wordt dat nog wel het gesprek van de komende week en waarschijnlijk ook wel voor langer. Ik werd vanochtend 6:15 ging het wekkertje. En ik was stiekem toch gewoon benieuwd. Je volgt dat toch en eigenlijk dacht van, nou joh, dit is gesneden koek. De pap is gestort. Hillary zit in het Witte Huis, maar dat bleek helemaal niet te zijn. En ik moest even toch even twee keer met mijn ogen knippen. Ik dacht van, droom ik nog? Maar nee, het was echt zo. Vind je er iets van? Ja, uiteraard vind ik er niet van, gelukkig maar. Ik moet het nog zien. Weet je, het is ook een democratie. Het is gekozen. Dus Trump zit de komende 4 jaar in het Witte Huis. Ja. We zullen zien wat het brengt. Alleen als je zo een beetje de voorgeschiedenis gelezen hebt, dan weet ik niet of ik daar zo heel vrolijk van word. Nee. Even naar Arianne ook. Waar was je vanmorgen toen je het hoorde en hoe hoorde je het? Nou, mijn man zei het toen ik wakker werd. Die had het al eerder op de radio gehoord dan ik. En uiteraard was het gesprek van de dag in de ontbijtruimte. Veel zakelijke gasten die allemaal op de mobiel de berichten zaten te beluisteren. En wat was de tendens van de gesprekken? Ja, iedereen was wel verbaasd. Eigenlijk hetzelfde wat Mark ook. Iedereen had gedacht Clinton en toch Trump. Ja. Wat wel grappig was, en een tweede item wat ze nu noemden, is dat de website om te emigreren naar Canada, die was vastgelopen. Ja. Dus toen dacht van, misschien moeten ze wel in Zeeuws-Vlaanderen uitnodigen. Toch? Een enorme verrassing voor ons nog een ver van ons bedshow in Zeeland. We zullen daar niet meteen gevolgen van ondervinden, lijkt me. Dat denk ik niet. Eventjes naar de actualiteit voor jullie zelf. Hof Olmesteyn, groei. Ja, mee bezig, daar zijn we inderdaad mee bezig. We hebben uitbreidingsplannen omdat we eigenlijk toch continu vol zitten. Dus voor volgend jaar kan ik weinig meer plussen en dat vind ik heel jammer. En ik zie toch dat er een beddentekort is in Goes en omstreken. En ik moet vaak mensen doorverwijzen. Ja. Dat is alleen maar goed nieuws dus. Ja, supergoed nieuws. Ja. Ja. Wat is jullie visie over 10 jaar? Waar wil je dan staan? Ja, dat is moeilijk te zeggen. We zijn nu bezig met uitbreidingsplannen. Dat is dan echt wel het laatste wat ik bij ons kan doen. We hebben een boerderij, dus op een gegeven moment houdt het op. Dus nog wat kamers erbij. En dan, wie weet. Ik had gezegd dat dit onze laatste uitbreiding en investering was. Maar je ziet, binnen 2 jaar ben ik eigenlijk al uit mijn jasje gegroeid. Hebben jullie nog wel plannen voor de komende 3 jaar? Dat je zegt, we zijn nog bezig. We hebben nog een lege landbouwschuur waar een nieuw asbestdak op moet. En we hebben eigenlijk vergevorderde plannen om daar nog extra kamers in te doen. Okay. En misschien vergaderruimtes. Leuk om te horen. Ja, superleuk. Ja. Bij robotvakanties zit de groei er ook stevig in. Was overgenomen door een Franse investeerder. Ja. Ja. En je vertelde me net, die brengt ook zijn portemonnee mee. Ja, op 1 april 1965 is ooit begonnen in Kampenland. Als kleine camping met zo'n 80 plaatsen, meen ik. En dat is nu uitgeroeid inmiddels tot de grootste vakantieaanbieder in Nederland. Maar inmiddels met 250 parken in heel Europa, 11 landen. Dus wat dat betreft zit de groei er flink in. Maar goed, als je die groei wil bestendigen, dan hoort er natuurlijk ook het een en ander bij. En we hebben een nieuwe investeerder die ook echt wil investeren in Roompot. Wat is jullie visie over 10 jaar? Waar willen jullie dan staan? Nou, we willen zo, en dan weet ik eigenlijk wel zeker, dat we echt een vaste voet aan de grond willen hebben, ook op de Belgische markt. Ja. Dat we in Nederland de kwaliteit kunnen bieden die we nu al hebben, maar nog veel beter. Ook in de Duitse markt een belangrijke partnerspeler zijn. Ja. En ook gewoon in de rest van Europa. Dus ik best wel de troon te stoten naar de grootste vakantieaanbieder van Europa. Vol ambities. Absoluut. Het is wel een struikelblokje. Personeel. Het is moeilijk om aan voldoende en zeker goed geschoold personeel te komen. Ja, dat is helaas niet alleen bij Roompot Vakanties het euvel.
Dat zie je niet alleen in Zeeland in de recreatie, toerisme, horeca. Maar dat is gewoon een euvel in de rest van ons land. Kijk, als je bijvoorbeeld de laatste cijfers gelezen hebt, dat betekent gewoon dat er nog 100.000 banen in Nederland openstaan, ja, op het gebied van recreatie, toerisme, horeca, om dat, ja, in te vullen. Nou, dat is nogal wat. Nou, mij lijkt het sterk dat we daar geen mensen voor kunnen krijgen die dat om in te vullen. Jullie gaan zelfs samen met de hogeschool, gaan jullie een eigen opleiding starten? Ja, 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 we hebben gezegd van nou, daar zijn we nu al mee bezig met het ROC West-Brabant. Hè. We hebben een eigen, zogeheten met een heel mooi woord, de Roompot Academy. Dus wij leiden gewoon jonge studenten, leiden wij eigenlijk op om aan de slag te gaan in de recreatie en toerisme. En we zijn gestart met een opleiding leisure. Dan leer je niet alleen een stukje gastvrijheidschap, et cetera, maar ook gewoon het commerciële denken. Maar ook bijvoorbeeld, hoe organiseer je bijvoorbeeld een minidisco voor onze jongste gasten? Iets anders is, dat gaan we binnenkort ook met Hogeschool Zeeland doen. Om te kijken van hoe gaan we dat middenkamer toch ook opleiden. Dus wat dat betreft investeren wij als organisatie heel veel in de opleiding. Doen jullie alles zelf? Of hebben jullie ook personeel? Ja, ik heb ook personeel. Ja. Ja? Ja, ja, ik heb, gaat dat goed? Ja, dat gaat goed. Ja. Het is voor de dames soms aan wennen dat ze niet op regelmatige tijden kunnen werken. Nee. Want bij mij is daarvoor net te klein. Maar ik heb sinds kort iemand met een verstandelijke beperking die komt schoonmaken. Dus ik vind ook wel, dat hebben we met ons andere bedrijf ook toch ook belangrijk om ook maatschappelijk een beetje bezig te zijn. Ja. Dat kan bij kleinschaligheid. Ja, en verder heb ik een paar dames die echt regelmatig iedere week gewoon bij me komen werken. En ik maak ook gebruik van jongeren die dus bij evenementen en in de weekenden komen helpen. Dat vind ik heel leuk om mee samen te werken. Dan heb je echt wel een heel verschillend doelgroep van arbeids. Ja, inderdaad. Ja, ja, dat is leuk. Ja, superleuk. Ja. En wat denk je als je dat hoort van 100.000 banen nog in te vullen? Eigen opleidingen? Ik denk dat dat zo is. Ja. Ja, ik heb ook kinderen die ook in de horeca werken, dus vandaar dat ik dat ook weet. Maar ik denk dat er inderdaad nog veel banen open zijn voor jongeren. Ja, ja, ja. Discussie op dit moment is natuurlijk belangrijk. De kust, hè? Bouwen we de kust vol, bouwen we de kust niet vol. In Den Haag zijn ze bezig met een kustpact om vast te stellen van ja, hoe gaan we dat doen? Belemmert dat jullie groei? Nou kijk, als je nu kijkt naar het kustpact vooropgesteld. Ook als Roompot vinden wij, als Roompotvakantie vinden wij dat gewoon die natuurwaarde, dat is ontzettend belangrijk. Dat is een onderdeel van ons product. Daar komen mensen voor, hè? Die komen naar Zeeland voor. Ja, wij onderschatten nog te weinig dat wij die Noordzeekust, van Ameland tot Cadzandbad, hoe onderscheidend dat is. We hebben de schoonste stranden, de mooiste stranden, breed. We hebben prachtige duinpartijen. Daar willen vooral die Belgen en die Duitsers, die willen daar komen fietsen, eten, ervan genieten. Maar jullie zitten er wel heel kort op met een aantal parken. Absoluut waar, absoluut waar. Alleen denk ik ook dat het gewoon heel belangrijk is dat je daar kwalitatief goede productaanbod hebt. Want op het moment dat je kwalitatief geen goed productaanbod hebt, en dat geldt niet alleen voor ons, maar ook voor alle recreatie-horeca-ondernemers, dan komen die toeristen niet meer. Ja, ik denk dat dat ook wel belangrijk is om de rust en de ruimte te bewaren in Zeeland. Daar komen ze echt voor. Daar komen ze voor. De mensen die naar Zeeland komen zijn geen mensen die grote gebouwen willen. Nee. Zijn die niet commercieel niet interessanter misschien? De andere toerist die misschien hele andere dingen wil, die meer een feestje wil bouwen, die meer geld wil uitgeven? Nou, mensen die naar Zeeland komen, 9 van de 10 mensen komen echt voor de kust. Als je nu kijkt, hè, bijvoorbeeld de merendeel van ons publiek, hè, dat zijn Nederlanders, maar we hebben ook Duitsers, et cetera. Noord-Rijn-Westfalen, daar komen al de Duitsers die in Zeeland rondrijden, komen daar vandaan. Ja. Dus een gebied met 18 miljoen mensen, groter dan Nederland, qua inwoneraantal. Ligt echt zo'n potentieel, maar daar moet je wel op zien in te spelen. Kijk, op het moment dat wij die kust gewoon helemaal gaan dichtleggen, als overheid zijnde vanuit het kustpact, dan gebeuren er geen ontwikkelingen meer. Nee. Laat staan herontwikkelingen. Alles gaat op slot. Dus dat betekent ook gewoon 1/3 van alle banen in de kustgemeente, die zijn direct of indirect met de kust of met recreatie en toerisme verbonden. Dat zou betekenen dat we niks meer kunnen. Nou, ik denk dat Zeeland de banen hard genoeg zodig zijn. Dus wat dat betreft, dat het kustpak die wat er nu ligt, ja, dan moeten we toch wel een keer achter de oren krabben. Ja, het gaat niet helemaal op slot natuurlijk. Die discussie is nog, die loopt nog. Ja. De provincie heeft daar ook een eigen stem in nog. Die gaan daar een kustvisie op bouwen. Precies, hè? Ja, precies. Wat ik wel leuk vind, is dat jullie als grotere bed and breakfast zelfs wat aan Roompot hebben. Ja, dat klopt. Ja, ja. Ja, over en weer. Ik vertelde net tegen Mark, er zijn dit jaar 3 families bij mij geweest die eerst een weekje bij Mark gelogeerd hebben en daarna een week bij mij. Dus, nou, betere combinatie kun je toch niet hebben. Dus ik hoop dat Mark, als hij vol zit, mensen naar mij stuurt, dan doe ik het omgedraaid absoluut, ook. Hè? Absoluut. Wat maakt volgend jaar voor jullie tot een hit? Ik hoop de uitbreiding dat die volgend jaar gerealiseerd wordt. Dat is het belangrijkste. Ja. En voor jullie?
We hebben themaparken. Themaparken erg in opkomst. We hebben bijvoorbeeld we zijn bezig met zogeheten Koos Konijn huizen. Koos Konijn, de mascotte van Roompotvakanties. Het is massaal om te zien hoe jonge gezinnen met hun kinderen naar Koos Konijn komen. Nou, daar gaan we echt op inspelen. En we gaan nog veel met thematische aanpak doen. En daar hoop ik binnenkort meer over te vertellen. Plannen genoeg, allebei. Absoluut. Mooi. Ja. Hartstikke bedankt voor jullie aanwezigheid en het gesprek. Graag gedaan. Graag gedaan. Mark Volleman van Roompot Vakanties en Arianne Voogd van Hof Olmestein in Kloetingen. Dit was weer een gesprek vanaf de beurs Contacta in de Zeelandhallen in Goes. Over een uurtje zijn we er weer met een nieuw gesprek en nieuwe ondernemers.